Weer een nieuwe video en nu over relatie. Ja, eigenlijk gaat het bij iedereen over relaties. Als je er eentje hebt, gaat het over relaties. En als je er geen hebt, gaat het ook over relatie. Omdat het leven nou eenmaal een uitnodiging is tot relatie. Eigenlijk verhoud je je altijd ten opzichte van de dingen om je heen. En dat zijn allerlei vormen van relatie. Leven met alles wat om ons heen bestaat, is een leven in relatie. Een relatie gaat over uitwisselen. Relatie, het woordje re betekent terug en lateren betekent betrekking hebbend op. Betekent dat je heen en weer gaat met het voelen, met je aandacht, met je energie, tussen jou en de ander, het andere. En dat je dus gevend en ontvangend bent tegelijkertijd. Of om de beurt, maar tegelijkertijd. En je kunt in relatie staan met mensen, met dieren, met de natuur, met je huis, met de dingen die je fijn vindt. Met jezelf natuurlijk ook. Alles wat je bewust wordt, gaat over relatie. Omdat als je je van iets bewust wordt, zijn er twee. Degene die bewust is en datgene waarvan je bewust bent, wordt. En daartussen gaat heen en weer de uitwisseling. En dat noemen we relatie. Relatie is dus een soort open vorm van contact. Een ontmoeten, een contact waarin iets heen en weer kan gaan, waarin geven en ontvangen samen voorkomen. En dat is natuurlijk iets heel moois, maar ook iets lastigs. Omdat als je je energie laat uitwisselen met iets anders, of als je energie uitwisselt met iets anders, dan betekent dat je ook beïnvloed wordt door iets anders. Je laat ook iets binnen, je laat ook iets toe, je laat ook iets jou aanraken. Althans, tot een bepaalde mate, en dat bepaal je zelf. En dat is ook hoe wij verschillende soorten van relatie zien. Dat wat ons diepste aanraakt, is ook dat waar we de diepste relatie mee hebben. Dus ja, relatie is ook de vraag, durf je je te laten beïnvloeden? Mag iets anders in je binnenkomen? Hoe ga jij om met het feit dat jouw energie of jouw aanwezigheid bij de ander ontvangen wordt? En het is altijd spannend wat daar dan voor een wisselwerking uit voortkomt. Of dat prettig is en die relatie zich daardoor verdiept, of dat het onprettig is en je meer afstand neemt en de relatie zich dus niet verdiept. Dus hoe sta jij in je leven? Hoe ben je betrokken? Hoe ben je in uitwisseling met je omgeving, met jezelf? Want ook met jezelf is het maar de vraag hoe diep je de relatie laat zijn, omdat je beïnvloed wordt door wat je als jezelf ervaart. In meditatie bijvoorbeeld open je je voor de diepste waarden in jezelf, omdat je je juist daardoor beïnvloed wil laten worden, omdat het een helend of harmoniserend effect op je heeft. Maar het kan ook zijn dat je bepaalde aspecten van jezelf niet wil voelen, omdat je die moeilijk vindt, of je ervoor schaamt, of niet vrij in bent om een of andere reden. En dat je daarom de relatie ermee niet aan wenst te gaan, of maar heel oppervlakkig. Dus zo hebben we de hele dag met alles en nog wat en met onszelf een relatie. Maar de vraag is natuurlijk, hoe diep mag die relatie zijn? Hoe intiem? Hoe nabij?
Hoe aanrakend? Hoe beïnvloedend? Het hangt allemaal met elkaar samen. Diepgang en het effect daarvan. En alhoewel iedereen over relatie spreekt en we relatie vaak het belangrijkste in ons leven vinden, is relatie ook iets lastigs. Het is enerzijds de bron van liefde als je helemaal open voor iets kunt gaan. En is anderzijds ook een bron van pijn. Als je frustraties oploopt, doordat de intimiteit of het samen zijn of het uitwisselen niet verloopt naar wat je gewenst had, of ongelijkwaardig verloopt. Het is zo dat het openstaan voor andere mensen, of voor de natuur, of voor een huisdier, of voor een dier in het algemeen, of voor hoe je je huis aan het schoonmaken bent, dat steeds verandert en verschilt en dat op verschillende lagen als het ware plaatsvindt. Het eerste is natuurlijk altijd, ook al hebben mensen dat niet altijd bewust door, dat je allereerst seksueel op iets reageert. De chemie tussen jou en datgene wat je waarneemt, is het eerste wat je waarneemt. Het eerste wat je voelt, het eerste wat, bepaalt hoe de relatie wel of niet aanvoelt en tot stand zou kunnen gaan komen. Als je iets ziet wat je qua chemie helemaal niet aanspreekt, dan laat je het heel snel liggen. En dat gaat in millisecondes. Dus het is eigenlijk leuk om te voelen dat elke relatie, ook al is het met de natuur, begint met seksualiteit. En seksualiteit betekent niets anders dan, is het bekoorlijk of is het niet bekoorlijk? Sluit de chemie aan of sluit de chemie niet aan? Het kan zijn dat je wil gaan wandelen en dat je zegt, ik wil vandaag in een bos of in een wei of aan de zee gaan wandelen, als je die mogelijkheden hebt. En dat is omdat je dat op dat moment het meest bekoorlijk vindt. En als iemand dan zou zeggen, ik had eigenlijk een stadswandeling bedacht, dan voel je misschien, maar nee, dat wil ik niet. Dat heeft met seksualiteit te maken, met bekoorlijkheid te maken. En zo reageer je ook op mensen, of op dieren, of op alle situaties. Ook op hoe je met je huis, of met je auto, of met je kleding omgaat. En het is heel leuk, vind ik, om te voelen of dat bij jou mag. Of je je bewust mag worden van dat seksualiteit het allereerste en het meest directe aspect is van het in relatie gaan. Het heeft natuurlijk nog niets te maken met seksualiteit als nabijheid en intimiteit, die veel later pas in een relatie plaatsvindt. Maar het is wel een eerste oriëntatie. En we oriënteren ons, als we leven en in relatie zijn met alles, op verschillende elementen. En seksualiteit is daar het directe eerste beginsel van. Als dat op een of andere manier aansluit, dan wordt het vooral eerst intellectueel. Je gaat praten, je gaat kijken, je gaat informaties uitwisselen. Om te kijken of dat op een of andere manier, tenminste met mensen, overeenkomt. Of dat interessant is. Maar zo is het ook als je naar dieren kijkt. Bepaalde dieren vind je interessanter dan andere. Op bepaalde activiteiten vind je interessanter. Op bepaalde omgevingen vind je interessanter. Een intellectueel contact is natuurlijk afstandelijk. Je kijkt, je spreekt, je blijft op afstand. Je probeert de informatie die je ziet te verwerken en te kijken of die bij jou past. Vervolgens wordt ook gevoeld, oriënteer je je ook gevoelsmatig. Bij mensen is het bijvoorbeeld zo dat je gevoelsmatig aftast, vindt hij me aardig, is hij bereid
iets te laten? Is die bereid te geven? Is die bereid te zorgen? Is die bereid zichzelf los te laten om in die relatie te willen gaan? En de ander die oriënteert zich daar ook op bij jou. En het is fijn zodat je gevoelsmatig het vertrouwen kunt krijgen. Dat is best een verfijnd niveau waarop je aan het voelen bent hoe integer iemand is. Ook emotioneel ga je contact aan, op die laag, om te voelen, sluiten de behoeftes en de verlangens en de oriëntatie in het leven aan bij elkaar. Want als je elkaar niet in de behoeftes of verlangens kunt beantwoorden, dan voel je je emotioneel niet op je gemak of voelt het niet als verrijkend. Dan heb je natuurlijk nog altijd het fysieke. Hoe is de esthetiek van de ander of van het huisdier of van het huis of van de natuur waar je mee in relatie staat? Hoe gedraagt de ander zich? Dat is fysiek, omdat je dan het fysiek van de ander aftast, het fysiek van de natuur aftast, of het je aanstaat, of je het mooi vindt, of het aantrekkelijk is. En dan is er nog een laag waar je in je contact mee oriënteert, en dat is het energetische. En dat is ook wat mensen zich niet zo vaak bewust van zijn. Maar je bent altijd, als je contact maakt met iets, met de ander, met een dier, met de natuur, met een bepaalde dagelijkse situatie. Je bent altijd, als je dat aan het voelen bent, ook aan het voelen hoe jouw aura in contact komt met de aura van de ander, of van datgene waar je mee in relatie bent. Alles heeft een uitstraling, dus die uitstralingen komen ook met elkaar in contact. En in die velden die met elkaar in contact komen, die auravelden die elkaar aanraken of zelfs door elkaar heen gaan, kun je ook meteen voelen of die energetische balans of die energetische uitwisseling klopt voor je. Ik heb al vaker uitgelegd dat als je in de trein gaat zitten en je hebt 3 plaatsen waar je kunt gaan zitten, dat je altijd de aura's van mensen opneemt om te voelen waar je naast wil gaan zitten. Maar niemand doet dat misschien bewust, maar je kunt je er wel bewust van worden hoe belangrijk de aura is in het voelen en het oriënteren in relaties. Want de aura geeft op een hele verfijnde manier weer hoe alle energieën van jou tezamen, met alle energieën van de ander of van het andere tezamen, wel of niet kunnen samengaan. Dat zijn allemaal lagen waarop je je eigenlijk bewust of onbewust oriënteert als je aan het voelen bent of een contact de mogelijkheid biedt om tot een diepere relatie uit te groeien. Er gaat tijd overheen, over het oriënteren. Maar het zijn allemaal verschillende gebieden die belangrijk zijn. Dus zo zie je dat een relatie toch heel veel te maken heeft met hoe open je bent. En hoe je in die openheid je dan kunt oriënteren, kunt voelen. En al die informatie leidt ertoe dat je steeds meer bereid bent, ook voelt en vertrouwen krijgt in het aangaan van het contact met datgene waar je mee in relatie staat. Maar er is nog één ding wat ik nog niet benoemd heb en wat misschien wel nog belangrijker is, of misschien, dat is belangrijker. En dat is dat je ook spiritueel in relatie kunt gaan. En spiritueel is een beetje een ingewikkeld woord, vind ik altijd, maar spiritueel staat eigenlijk voor alles wat het gewone doen en laten een beetje overstijgt, of wat doorgaans niet aan bod komt, of wat buiten het materiële valt. En spiritueel in relatie gaan betekent dat je vanuit je ziel, of vanuit je innerlijk, of vanuit je hart, het is maar net welk woord je het meest aanspreekt, ook je oriënteert op de ander, op de omgeving, op dat waar je mee bezig bent. Om
om ermee in relatie te gaan. Als je je vanuit je ziel, je innerlijk of je hart, maar ik zal dan nu vooral je hart noemen, oriënteert, dan zorgt dat voelen vanuit je hart er onmiddellijk voor dat jij ook een centrum krijgt. Want al die andere aspecten die we doorvoeld hebben, gaven je niet in het centrum. Maar als je vanuit het hart voelt, voel je wel een centrum. Want voelen vanuit je hart, contact aangaan vanuit je hart, bereid zijn om geven en ontvangen samen te laten gaan vanuit je hart, zorgt ervoor dat jij ook op een diepere manier in contact komt met jezelf. En juist die diepere manier van in contact zijn met jezelf, laat je dus dat midden voelen. En laat je ook voelen dat er een bron is, te midden van al dat oriënteren. En die bron heeft diepte. Daarom noem ik het ook de ziel of je innerlijk. Als je vanuit je hart de ander voelt, als je vanuit je hart de omgeving voelt, als je vanuit je hart wat dan ook maar voelt waar je op dat moment mee in contact bent en wat eventueel relationeel zou kunnen worden, door je dieper te openen, dan voel je al dat er een heel zachte omgeving ontstaat. Dus alle andere lagen waar we het net over hebben gehad, die worden een beetje geharmonieerd, die komen een beetje samen en die gaan een beetje samenwerken als je vanuit je hart in relatie bent. En dat geeft jou een wat zachtere omhulling, een zachter gevoel of een harmonieuzer gevoel. Dat alleen al, zonder dat je al in relatie bent gegaan, in de uitwisseling bent gegaan met iets anders, is al fijn. Het is al fijn om te voelen dat als ik vanuit mijn hart de relatie met wat dan ook maar aanga, dat dat mij al goed doet. En dat is iets wat mensen ook vaak vergeten. Het is niet zo dat vanuit je hart een relatie aangaan belangrijk is voor de relatie. Het is vooral in eerste instantie belangrijk voor de relatie met jezelf in plaats van de relatie met dat andere. Dus dat is hoe dan ook al een heel groot voordeel voor jezelf. En als je van daaruit dan ook nog een relatie met de ander gaat, of met het andere, met de omgeving gaat, dan werken al die verschillende lagen van oriëntatie samen, maar ze hebben een bron. En die bron ben jij. Het voelt als jij. En als je vanuit die jij, vanuit dat hart, in relatie bent met de ander, dan neem je zoveel verfijnder waar. Dan voel je zoveel beter wie de ander is, wat de ander is, wat er met de ander eigenlijk aan het gebeuren is onderwijl. Dat je dat ook veel veiliger maakt, zeg maar, zodat je makkelijker kunt voelen of je kunt vertrouwen of niet. En dat heet dan misschien spiritueel om het in te delen, maar eigenlijk is het gewoon dat je vanuit je ware aard, vanuit je diepste voelen in relatie gaat met het leven om je heen, de mensen die je tegenkomt, de dingen die je daarin tegenkomt en die je daarin doet. En dat voorlaatste, dat energetisch openstaan, is daarin heel belangrijk. Als de aura's elkaar niet mogen raken, of niet met elkaar mogen interfereren, of als dat toch op een manier in die energieuitwisseling van de aura's al op een of andere manier een rem ontstaat, dan is het ook moeilijker om vanuit je hart open te staan. Maar misschien ook omdat de aura's duidelijk informatie geven
dat het misschien ook niet de juiste plek is om heel erg open in relatie te gaan met datgene wat je dan voor je hebt. Wat weer niet wil zeggen dat je niet vanuit je hart voelt, maar dat de aura je daardoor de juiste informatie geeft waar dat wel of niet passend is. Als je vanuit je hart in relatie bent met iemand of met de omgeving, dan kan dat ook de meest geharmoniseerde opening zijn om te voelen of je van daaruit in de nabijheid kunt gaan. En nabijheid betekent dat je steeds dichter toelaat, steeds meer toelaat, dat er steeds dichterbij mag komen. Dat je ook steeds dieper beïnvloed wordt. En vaak zijn we bang voor beïnvloeding, omdat we bang zijn dat we dan een stukje van onszelf, van onze eigenheid kwijtraken. Maar als je vanuit je hart in relatie bent, dan ben je niet zo bang om je eigenheid kwijt te raken, omdat je hart is je bron, niet je eigenheid. De eigenheid is wel met het hart verbonden. Maar het hart is dat wat al die andere lagen harmoniseert. En daardoor heb je daar veel meer ruimte om zonder bang te zijn dat je je eigenheid verliest, in relatie te gaan. Beïnvloeding is sowieso een ingewikkeld onderwerp, omdat je natuurlijk de hele dag beïnvloed wordt. Maar in relatie gaat het om voor welke invloed kies je. En welke invloed open je je voor, omdat dat ook goed voelt vanuit je hart. Niet alleen maar vanuit je intellect, of vanuit je seksualiteit, of vanuit je behoeften, op emotioneel gebied, maar vanuit je hart. En omdat het hart alle andere lagen harmonieert, kun je met je hart het directst en het mooist voelen welke invloed zinvol is, welke invloed je wenst en bij je past, en hoe die invloed op je inwerkt en wat die met je doet. Want uiteindelijk is het de relatie vanuit je hart, een relatie vanuit liefde. En je kunt dan voelen of ook liefde van de andere kant aanwezig is en dat die uitgewisseld kan worden. En met die openheid vanuit het hart is ook de fysieke nabijheid en de seksuele fysieke nabijheid veel en veel mooier en harmonieuzer dan als het alleen maar op fysiek of seksueel gebied is. En liefde en seksualiteit samen laten gaan is ook iets wat mensen vaak niet meer zo goed kunnen, omdat hun hart niet altijd betrokken is bij de relaties. Wel het persoonlijke hart van wat ze willen en waar ze in gezien willen worden, maar niet het spirituele hart, wat eigenlijk gewoon de bron van liefde is. Want alleen het spirituele hart, dat harmonieert al deze verschillende lagen van openheid. Het persoonlijke hart, als je dat zo kunt zeggen, is meer de emotionele kant, je behoeftes, je verlangens. Laten we eens even gaan voelen hoe dat voor jou is op dit moment. En dat je misschien al voelend met gesloten ogen nog makkelijker kunt ervaren wat de verschillen zijn als het om relatie gaat. Dus sluit maar je ogen. En stel je maar even iemand voor waar je mee in relatie bent. Of je huisdier, of een bepaalde mooie natuurlijke omgeving. Maar misschien is het sterkst te voelen
betrekking tot een bepaald persoon, maar het geldt voor alles. Ook ten aanzien van je gewone dagelijkse activiteiten. Dus wat je ook maar neemt, stel het je maar even voor om daaruit te gaan voelen. En dan voel je als eerste, wat is je seksuele reactie? Op het waarnemen, het oriënteren, het zien van de voorgestelde situatie. Als het goed is, zijn er allerlei aspectjes in je lichaam die daarop reageren, als ik dat vraag. En het gaat hier dus niet om het seksuele, fysieke, maar om de chemie. Hoe het simpelweg heel direct op elkaar reageert. En alles is goed, want dit is gewoon wat jouw leven, het leven wat je bent, direct aangeeft over de chemie in de ontmoeting met die persoon, met een dier, met de natuur, met je huis, met je kleding. En je voelt of je je op dat gebied mag openen, hè? Dat er een uitwisseling mag plaatsvinden. Energie van jou of aandacht van jou die erheen gaat. En ontvankelijkheid, zodat je de ander of dat andere in jou binnenlaat. Dus naar beide kanten voor je. Wat gebeurt er als ik mijn energie er naartoe laat gaan op seksueel gebied? Wat gebeurt er als ik de ander ontvang? En ik voel de chemie. Mijn lichaam mag op de chemie reageren. Daar oriënteer ik me als eerste op, als ik open wens te gaan voor relatie. En dat gebeurt altijd automatisch de hele dag door bij alles wat je tegenkomt. En ook bij ieder mens die je tegenkomt. En vervolgens voel je even hoe het is om intellectueel in relatie te gaan. Dat betekent, je kijkt wat die persoon of die situatie, wat hij te zeggen heeft, of wat hij uitstraalt, of wat hij met zijn kleren zegt, of wat hij met zijn manier van doen zegt, of wat hij, hoe dat op je overkomt. Het gaat over dat je interesse hebt in de ander. Sommige mensen, dieren of omgevingen heb je interesse in, andere niet. Dat is nog wel afstandelijk, want je bent vooral kijkend, bestuderend, onderzoekend. En als we veel dingen vinden die we interessant vinden, dan verhoogt dat de openheid voor relatie en de bereidheid om te ontvangen en te geven, om onze aandacht eraan te geven en die persoon in ons toe te laten. We tasten ook altijd op dat niveau af of het interessant is, of het aansluit op dat niveau. Is de ander interessant? Om dat bewust te worden, kijk je, praat je
Dat is nu misschien wat lastig, maar ga je in interactie en lees je dingen van de ander, of die wel of niet interessant voor je zijn. Vervolgens ga je voelen op gevoelsmatig niveau. Dat betekent dat je iemands integriteit aftast, of in een omgeving aftast of het veilig is. Maar als we een persoon hebben, de integriteit, is de ander bereid om aandacht voor me te blijven hebben, wat er ook maar gebeurt. Voelt de ander oprecht? Voelt de ander schoon op een manier die ik als prettig ervaar, zuiver? Hoe verfijnd is de ander? Hoe bereid is de ander voor relatie met mij? En de ander is dan natuurlijk, als die daar letterlijk tegenover je zou zijn, ook mee bezig, maar nu van jou uit. Vaak vinden we het op gevoelsmatig gebied heel fijn om te merken dat de ander bereid is zichzelf los te laten, om in relatie of in aandacht te zijn met jou, of met mij dan in dit geval, met jouzelf. En ook jij kunt voelen, ben ik bereid om dingen van mezelf los te laten om in relatie met de ander te zijn. Dan voel je de bereidheid, dat is een gevoelsmatige waarde die daardoor bewust wordt. Hoe integer voelt de ander? En hoe fijn is het om energie uit te wisselen? Is dat verfijnd of is dat grof? Hoe verfijnder, hoe gevoelsmatig geruststellender. Dan gaan we over naar het emotionele niveau, waar je je ook mee oriënteert. En als je je emotioneel in relaties oriënteert, dus je laat energie heen en weer gaan, je laat elkaars aanwezigheid heen en weer gaan en je bent je aan het oriënteren, je bent aan het voelen. Dus je bent van het kijken af, je bent gevoeliger geworden en je gaat nu nog dieper voelen, namelijk is de ander in staat om bazaal mijn behoeften te beantwoorden, mijn verlangens tegemoet te komen. En door dat te voelen, maak je emotioneel contact, ben je emotioneel aan het oriënteren, aan het aftasten. Maar je moet het natuurlijk toelaten en ook naar de ander uitstralen. Dus je bent ontvangend en gevend en op emotioneel niveau tasten we af of de verlangens en behoeften die beide mensen hebben, met elkaar in overeenstemming zouden kunnen komen. Dat zijn allemaal informaties die belangrijk zijn om te voelen of je dieper in relatie wenst te gaan, kunt gaan. Het betekent natuurlijk ook dat je je eigen behoeften op dat moment voelt, je eigen verlangens op dat moment voelt. Anders kun je niet voelen of de ander die ook heeft, of in ieder geval ze zo heeft dat ze elkaar aanvullen en kunnen beantwoorden. Ja, en de volgende laag is het fysieke.
En als je fysiek oriënteert, dan oriënteer je je op de esthetiek, op het gedrag, op het geluid van de stem, op de geur ook soms. Dat is wat je fysiek, hoe je fysiek oriënteert. De geur heeft natuurlijk ook weer met de chemie te maken. Alles wel een beetje, maar toch esthetiek en gedrag zijn typisch fysieke dingen. En stem. Waar je in kunt uitwisselen om te voelen, ja, vind ik de ander mooi? Vind ik zijn gedrag kloppend? Bij mij passend? Het gaat altijd om dat het natuurlijk een uitwisseling is die heel persoonlijk is, om te voelen of iets past. Dat is de voorwaarde waarop je een relatie dieper aangaat. Niet in alle relaties is het fysieke een hele belangrijke doorslaggevende grond van relatie. Maar in relaties zoals liefdesrelaties wel. Dus hoe open je mag je voelen of de ander qua esthetiek, qua gedrag, qua stemgeluid bij je past. En laat je de ander dat bij jou voelen als die levend tegenover je zou zijn. Dat is het geven en nemen. En oriënteren en aftasten. En als al die aspecten interessant en boeiend en gevoelig en passend en aansluitend zijn, dan leidt dat vaak tot een ook seksuele relatie. Wat betekent dat je een grote aantrekkingskracht voelt om dichter bij het lichaam van de ander te willen zijn. En misschien in het uiterste geval heel dicht en in het lichaam van de ander te willen zijn. Maar dat is een specifieke laag natuurlijk. Want we hebben natuurlijk maar met relatief weinig mensen ten opzichte van alle mensen die we ontmoeten een seksuele relatie. Maar uit de voorgaande lagen komt wel naar voren of het een potentieel iemand is om een seksuele relatie mee aan te gaan. En dat merk je aan dat je in de uitwisseling een sterke aantrekkingskracht voelt. De eerste seksuele oriëntatie die we hadden was simpelweg de chemie. En nu hebben we het over de seksuele relatie wat betreft aantrekkingskracht. En dat sluit weer heel erg op het fysieke aan, op het esthetische en het gedrag en de stem. En als dat dieper gaat, kom je in het seksuele, aantrekkelijke, naar elkaar verlangende qua lichaam. Maar dat zijn allemaal oriëntaties. Want je moet wel open en in de uitwisseling zijn om te voelen hoe de ander zijn lichaam aanvoelt en of dat aantrekkelijk is voor je. En je moet ook ruimte hebben om de ander te laten voelen of jouw lichaam aantrekkelijk is. En we hebben nu al deze lagen gehad waarop je, afhankelijk van wat voor soort relatie, oriënteert. Maar het zijn allemaal verdiepingen van de openheid, van de uitwisselingsbereidheid, die de potentie geven om een relatie diepgaander te laten zijn. Dat wil niet zeggen dat iemand die zich alleen maar intellectueel opent voor de ander geen goed of diepgaand contact zou kunnen hebben, maar wel dat het zich alleen of vooral op die laag afspeelt.
En als al deze lagen samen mogen gaan, is dat een optimale openheid van relatie. Maar er is dus nog die ene, die we nog niet besproken en gevoeld hebben, die hier naar mijn gevoel nog heel erg in ontbreekt. En dat is de spirituele laag. En dan kun je voelen hoe het is om ten eerste je hart te voelen. Je ziel of je innerlijk te voelen, of hoe je het ook liefst zelf zou willen noemen. En te voelen dat je daardoor alleen al een heel ander contact met jezelf maakt. Dat is sowieso voor je hele leven en voor je hele dag een van de belangrijkste dingen. Omdat als jij je hart of je ziel of je innerlijk voelt, dan komen al die andere lagen vanzelf in een bepaald soort harmonie en voel je een zachte omhulling. Om het midden, om je hart, om je ziel heen. Maar je bent er dan, je voelt de bron van liefde in je. En je voelt hoe alle lagen van openheid die we net doorvoeld hebben, daardoor met elkaar verbonden raken en een bepaald soort harmonie krijgen, een bepaald soort rust of zachtheid krijgen. En vanuit dat hart, ziel of innerlijk, kun je ook de relaties even aangaan met degene die je voorgesteld hebt. Dan ga je die relatie al tegemoet vanuit verbondenheid met de liefde in jezelf. Dus voorwaardelijk niet dat je onmiddellijk liefde bij de ander voelt. Je hebt vooral de liefde bij jezelf gevoeld. En die liefde is het uitgangspunt om je van daaruit te openen, te geven en te ontvangen. In een relatie met de ander. Dan merk je ook dat al die andere lagen die we toen straks genoemd en doorvoeld hebben, nog steeds aanwezig zijn, ook steeds aangegaan kunnen worden, maar toch ook zachter aanvoelen. Omdat liefde eigenlijk het geheel beïnvloedt en harmonieert, ook als je de ander voelt. En wat ik al zei, voordat je dus zo open kunt gaan, is het ook belangrijk dat je energetisch voelt dat je de aura's met elkaar in verbinding laat zijn. Dus voel eens even of de uitstraling van de ander en de uitstraling van jou, of die zonder dat ze ergens botsen of zonder dat ze ergens moeizaam voelen, met elkaar door elkaar heen mogen gaan. Want als die aura's mooi met elkaar samengaan, dan voel je vanuit je hart dat een relatie op een of andere manier nog veel toegankelijker wordt. Zouden de aura's niet makkelijk met elkaar uitwisselen of samengaan, en voel je dan vanuit je hart, dan merk je dat je via je aura die verfijnde informatie krijgt van ja, er is liefde, er is harmonie, ik ben open met alles, maar de energie geeft aan dat het niet helemaal harmonieert, dat het niet helemaal samengaat. Dat is geen reden om geen relatie aan te gaan, maar het is wel iets wat er nog tussen staat. En juist als je vanuit het hart voelt, wordt je dat het mooist duidelijk. En daarom gaan energetisch voelen via de aura heel goed samen met het voelen vanuit het hart. Ze hebben allebei dezelfde verfijning. Dus mag je contact maken met je hart, je ziel, je innerlijk. Alleen al dat betekent dat je relatie met jezelf aangaat. Die relatie is heel belangrijk. Want het aangaan van de relatie met je ziel maakt jou al bij voorbaat gelukkiger dan zonder. En het harmonieert al je openingen die je hebt om diepgaand in relatie te staan met andere mensen, met situaties.
Dan mag je in dat voelen vanuit je hart ook opengaan om te voelen hoe de uitstraling van de ander en de uitstraling van jou wel of niet met elkaar kunnen samengaan als ze bij elkaar, tegen elkaar of in elkaar mogen zijn. Want dan merk je dat je niet meer bang bent voor de invloed, voor de beïnvloeding. En je hart, je ziel of je innerlijk, geeft je de verfijnste middelen, samen met dat het alle andere openingen heeft geharmonieerd, om te voelen hoe de energieën wel of niet kunnen samengaan. En vaak is dat de laatste fase, in die zin dat als je vanuit je hart voelt of ook de aura's samen mogen gaan en als dat klopt, dat dat een enorme vrijheid geeft om relatie ook diepgaand aan te gaan. Ook vanuit je hart. Maar vaak zijn mensen bang om in hun hart gekwetst te worden. Maar eigenlijk is de grootste kwetsing die je in je hart kunt ondergaan het feit dat je je hart zelf verlaat. En dat heb je toen straks gevoeld, want toen je de relatie met je hart, ziel of innerlijk aanging, voelde je je beter dan daarvoor. En daarom is ook de grootste pijn die het hart, of die je als hartpijn kunt voelen, is dat je je eigen hart verlaat. Maar als je het wel voelt, dan is het hart meest ondersteunend om je ook energetisch te laten voelen of een situatie veilig, betrouwbaar, kloppend is. Zodat je met een gerust hart die relatie aan kunt gaan, binnen kunt gaan, die beïnvloeding toe kunt laten. Ja, en nu heb je dus gevoeld dat hoe belangrijk zijn relaties in het leven, want je gaat altijd relaties aan, maar het is altijd maar de vraag met welke openheid. Je hebt gevoeld hoe er verschillende openingen mogelijk zijn en het is fijn om daar bewust in te voelen, zeker met alle mensen die je dierbaar zijn. Maar je hebt ook gevoeld voor de relatie met jezelf en dan eigenlijk rechtstreeks met je hart, met je ziel of je innerlijk of hoe jij dat ook maar noemt. De bron in jou, de liefde in jou, de kern in jou, het wezenlijke in jou. Dat datgene is wat jou in eerste instantie gelukkiger maakt en als je dat niet doet. En al die openingen harmonieert, zodat je ook veel beter, vollediger, subtieler voelt welke relaties voor jou geschikt zijn en waar relaties ook, zeg maar, op een bepaalde manier succesvol kunnen zijn, zodat ze werkelijk levenskwaliteit verhogend zijn en je niet pijn gaan doen. Omdat er misschien een andere laag is die iets wou, maar dat het hartje eigenlijk niet voelen, dat het niet klopte. Want zo snel als je iets in een relatie wil, dan ben je niet meer vanuit je hart in relatie, maar vanuit een bepaalde hebzucht. En die heeft altijd maar met een bepaalde laag te maken, of met een bepaald gedeelte van je openheid. Het hart zorgt ervoor dat alle lagen van openheid geharmonieerd worden. En de energie laat je als meest verfijnde vorm voelen. Hoe het is als je in die relatie met de ander samengaat, of met de omgeving samengaat. Begin daarom met de relatie met jezelf. Want die maakt je, wat je ook in je leven meemaakt, altijd gelukkiger dan dat je haar verlaat. Hartepijn, zielepijn
de meest voorkomende pijn, maar heeft bijna altijd te maken met het verlaten zijn. En in de diepste, de verlatenheid die jij vaak onbewust hebt laten plaatsvinden van je hart. Dus verlaat je hart niet, maar ga altijd met jezelf in relatie als eerste moment van de dag, tot het laatste moment van je leven. En als je werkelijk met de relaties in je leven op een zinvolle manier wil omgaan, dan voelt het dan allemaal een keer op zo'n manier zoals we nu gedaan hebben. En vergeet niet, jouw relatie met jouw ziel, met jouw innerlijk, met jouw hart.